Nummer 5 doet het niet. 3. En die doet het ook. Ja, dat is best. Ja, de rest die zou komen, maar of die er komt, dat weet ik nog niet. We hebben verschillende teams. We vragen altijd een aantal teamcaptains. We hebben bijvoorbeeld een sportteam onder leiding van Stef van der Velde van het sportbedrijf. We hebben een ondernemersteam onder leiding van Gabriel Urukçoklu van Kreta in het Hookhoes. We hebben een evenemententeam onder leiding van Marianne van der Steeg, directeur Almelo Promotie. Dan hebben we een team van politici onder aanleiding van burgemeester Arjen Gerritsen. En we hebben een team van rechters en mensen uit de rechtbank, van de Griffie en zo, onder leiding van rechter Ulbo van Houten. Gaat het om de beste? Nou, we merken dat de deelnemers heel competitief zijn en dat ze echt alleen maar willen winnen en daar heel ver van gaan. Er is ook elk jaar wel even gedoe dat ze zeggen dat de knoppen niet werken, de vragen niet goed zijn, maar dat hoort er allemaal bij, vinden wij alleen maar leuk. Dus het gaat eigenlijk om de eer. Nou, we hebben een heel hoog bord neergelegd bij de jury, dus ik denk dat het heel goed wordt. Ik kan je niet doen. Ik heb nog niks gedaan. Vraag 10. En ik denk dat er wel wat moet gebeuren om de rechters in te halen. Dus van die kant, handen bij de knoppen. Hoeveel nieuwe sporten worden er in 2020 in Tokio aan de Olympische Spelen toegevoegd? Hoeveel nieuwe sporten bij de Olympische Spelen? De politici weten het antwoord. Fotostudio. Dat is goed. En dan wil ik graag Jeremy Pauwels naar voren en Marjolein Wessels. Nou ja, ik hoor hem al. Wij zijn heel erg blij dat we de kleinschaalmiddelen toch gaan uitgeven aan kinderen in armoede. Heel mooi concreet resultaat is dat geweest, hè? Ja, heel erg blij. En uiteindelijk is daar één winnaar uitgekomen en die moet ik deze beker gaan geven. En dat is geworden het raadslid van de VVD, Jeremy Pauwels. Hij is politicus van het jaar 2017. Wow. Gefeliciteerd. Alsjeblieft. Ja. En ik heb nog bloemen. Je zou zeggen dat iemand die dan even komt brengen of zo.